أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag zal ik beginnen met het verdrag van Hudaybiyah. Het verdrag van Hudaybiyah vond plaats in Dhul Qa'da 6 Hijri, wat overeenkomt met maart 628. Het wordt ook wel de Ghazwa van Hudaybiyah genoemd. Over de slag van Hudaybiyah openbaarde Allah de Verhevene een heel hoofdstuk. Surat al-Fath. Het begint met deze gezegende verzen. Allah de Verhevene verklaart: Voorwaar, wij hebben u een duidelijke overwinning geschonken, opdat Allah uw vroegere en toekomstige tekortkomingen voor u mogen bedekken, en opdat Hij zijn gunst aan u mogen voltooien, en u op het rechte pad mogen leiden, en opdat Allah u met grote hulp mogen bijstaan. Waarom wordt de Ghazwa van Hudaybiyah de Ghazwa van Hudaybiyah genoemd? En wat is de achtergrond ervan? Ik zal dit kort uitleggen. Hudaybiyah was de naam van een waterput. Dus dit gebied werd bekend als Hudaybiyah. Bij het ontstaan van de islam werd deze bron gebruikt door reizigers en pelgrims, maar er was geen permanente nederzetting. Hudaybiyah ligt op een afstand van 1 marhala, dat is 9 mijl van Mekka, en de afstand van Mekka naar Medina is ongeveer 250 mijl. De afstand van Medina naar Hudaybiyah is dus ongeveer 241 mijl. Hudaybiyah is de westelijke grens van de haram van Mekka. Volgens sommigen bevindt het grootste deel zich binnen de haram, en sommige delen bevinden zich buiten de haram. Het was op deze plaats van Hudaybiyah dat een verdrag werd gesloten tussen de moslims en de Quraysh, dat het verdrag van Hudaybiyah wordt genoemd. In de overleveringen wordt het ook wel de Ghazwa van Hudaybiyah genoemd. In één overlevering wordt het ook de Ghazwa van Tehama genoemd. Makka en de omliggende gebieden werden Tehama genoemd, vanwege de intense hitte en het zonlicht. Om deze reden werd het ook Tehama genoemd. Wat was de achtergrond hiervan? Het is bekend uit overleveringen en geschiedenis dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de reis van Hudaybiyah ondernam op basis van een droom. Het is overgeleverd dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam in een droom werd getoond dat hij Mekka binnenging met zijn metgezellen in een staat van vrede, hun hoofden scherend en hun haar trimmend, en dat hij het huis van Allah was binnengegaan en de sleutel ervan had genomen. En de wuqoof had verricht met degenen
die wuquf verrichten in de vlakte van Arafat. Hij bleef daar. De boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam ontbood het volk van Arabië en de omringende Bedouinen, zodat al deze mensen met hem zouden vertrekken. Op deze reis hadden de moslims geen wapens, behalve zwaarden, die in hun scheden zaten. In die tijd had iedereen een zwaard bij zich als hij van huis ging. Anderen lieten hieruit niet af dat wie een zwaard had, noodzakelijkerwijs op weg ging om te vechten. Hazrat Umar zei: O boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam, als u gevaar vreest voor de moslims van Abu Sufyan en zijn metgezellen, waarom heeft u dan niet het nodige wapentuig voor de oorlog meegebracht? De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: aangezien ik ga met de intentie om Umrah te verrichten, wens ik geen wapens bij mij te dragen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib heeft in het leven en karakter van het zegel der profeten, terwijl hij deze droom van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam noemt, het op deze manier beschreven. Bij het zien van deze droom droeg de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zijn metgezellen op om zich voor te bereiden op Umrah. Umrah was als een mindere hajj, een kleinere hajj, waarin verschillende ritten van de hajj werden weggelaten en alleen tawaf van het huis van Allah en een dierenoffer zouden volstaan. Bovendien was er, in tegenstelling tot de hajj, ook geen bepaalde tijd van het jaar voor de Umrah. Deze aanbidding kon op elk moment van het jaar worden uitgevoerd. Bij deze gelegenheid kondigde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ook aan de metgezellen aan dat, aangezien deze reis vrij was van enige intentie tot gewelddadige confrontaties, het slechts bedoeld was om vreedzame religieuze aanbidding te verrichten, de moslims zouden hun wapens niet mee moeten nemen, hoewel, volgens de gewoonte van Arabië, zwaarden in hun scheden konden worden gehouden door een reiziger. Hoeveel moslims waren er ten tijde van de Ghazwa van Hudaybiyah? Ook hierover lopen de meningen uiteen. Eén verhaal stelt dat er iets meer dan 1000 metgezellen waren. Een andere overlevering stelt dat het er 1300 waren, terwijl één overlevering stelt dat het er 1400 waren. Kortom, er zijn ook vertellingen die aantallen tot 1700 vermelden, wat betekent dat verschillende verslagen variëren van 1000 tot 1700. Toen de tijd voor vertrek aanbrak, werden de offerdieren toevertrouwd aan Hazrat Najia bin Jundub Aslami, die ze naar Dhul Hulaifa bracht. Dhul Hulaifa is een plaats 6 of 7 mijl van Medina. Wanneer hij uit Medina vertrok, stelde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam altijd een waarnemend gouverneur in Medina aan. Voordat hij vertrok op deze reis, volgens de overlevering van Ibn Sa'd, benoemde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Abdullah bin Maktoum als zijn waarnemend gouverneur in Medina, terwijl Ibn Hishams overlevering stelt dat Hazrat Numayla bin Abdullah werd aangesteld als plaatsvervanger. Baladuri heeft Hazrat Abu Ruhum Kulthum bin Hussein genoemd. Volgens sommigen werd Hazrat Maktoum aangesteld als de imam voor het gebed en de rest werd aangesteld als plaatsvervangers of waarnemende gouverneurs. Er zijn verschillende overleveringen. De details van de voorbereiding van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en de metgezellen en hun vertrek voor de reis zijn als volgt beschreven. De boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam ging zijn huis binnen na deze aankondiging, verrichtte ghusl en droeg 2 kledingstukken gemaakt in Sohar. Sohar is een stad in Jemen die bekend staat om zijn kleding van goede kwaliteit. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam kwam toen naar buiten bij zijn deur en besteeg zijn kameel Qaswa voor zijn deur, voor zijn drempel.
Zijn gezegende vrouw, Hazrat Salama radiyallahu anha, vergezelde hem op deze reis. De boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam vertrok op maandag aan het begin van Dhul Qa'da. En toen hij Dhul Hulaifa bereikte, verrichtte hij daar het zohorgebed. Daarna riep hij de offerdieren op, die uit 70 dieren bestonden. Hij versierde ze met slingers. Vervolgens markeerde hij enkele kamelen, wat betekent dat hij hun bulten markeerde, om aan te geven dat het offerkamelen waren. Vervolgens beval hij Hazrat Najia bin Jundub om de rest van de dieren te merken. Deze werden ook gemarkeerd en versierd met slingers. De rest van de moslims versierden hun dieren ook met slingers en markeerden ze. De moslims hadden 200 paarden op deze reis. Het volgende zijn details over het aantrekken van de ihram door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam verrichtte 2 rakaat, 2 eenheden van gebed, en besteeg bij de deur van de moskee van Dhul Hulaifa. Hij trok de ihram voor Umrah aan, zodat de mensen zouden weten dat hij op weg was gegaan om het huis van Allah te bezoeken en te eren. Vervolgens reciteerde hij deze talbiyah. Hier ben ik, o Allah, hier ben ik. Hier ben ik. U hebt geen deelgenoot. Hier ben ik. Voorwaar, alle lof en genade zijn van u en de soevereiniteit. U hebt geen partner. Om informatie in te winnen over de situatie van de Quraysh en of ze ondeugende bedoelingen hadden, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een boodschapper, Hazrat Busr bin Sufyan, vooruit. Voor verdere voorzorg benoemde hij Hazrat Abbad bin Bishr en volgens een overlevering Hazrat Sa'ad bin Zaid Ashali als leider van meer dan 20 ruiters en stuurde hen vooruit. Toen de profeet sallallahu alaihi wasallam op verschillende plaatsen stopte en de plaats Roha bereikte, dat 73 kilometer van Medina ligt, ontving hij het nieuws dat er zich polytheïsten bevonden in de vallei van Ghaqa, gelegen langs de kust met Bahr Amr, de Rode Zee. Er bestond een gevaar dat zij plotseling een aanval zouden doen op de moslims. Daarom stuurde hij Hazrat Abu Qatada Ansari, die nog geen ihram voor Umrah had aangetrokken, samen met een groep metgezellen naar hen toe. Er wordt melding gemaakt van bepaalde wonderen die plaatsvonden tijdens deze reis. Tijdens de reis verzamelden sommige mensen zich rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, terwijl hij de wassing uit een kom water voor hem uitvoerde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg aan hen wat er aan de hand was en de metgezellen antwoordden: behalve het water dat u hebt, heeft niemand van ons water waaruit we kunnen drinken of de wassing kunnen verrichten, wudu kunnen verrichten. Toen hij dit hoorde, plaatste de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hand in de kom en onmiddellijk begon er water uit zijn vingers te stromen en het was alsof er water uit een stromende bron stroomde. Hazrat Jabir vertelt: we dronken er allemaal van en voerden de wassing uit, deden de wudu. Zelfs als er 100.000 van ons waren, zou het water voldoende voor ons zijn geweest. We waren toen echter maar met 1500. In het licht van de verschillende geschiedenisboeken heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib dit incident op de volgende manier verteld. In de loop van deze reis, voorafgaand aan deze gelegenheid, was er zo'n tijd waarop, behalve het vat dat in gebruik was door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, alle andere vaten droog waren komen te staan van water. Bij deze gelegenheid, op de klacht van zijn metgezellen, plaatste de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gezegende hand op de mond van het vat en het naar voren kantelend droeg hij de metgezellen op om hun eigen vaten te brengen en deze bij te vullen. De verteller vertelt dat er op dat moment water uit de vingers van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stroomde, op zo'n manier alsof het een stromende bron was,
zozeer zelfs dat iedereen het water nam naar gelang hun behoeften en het lijden van de moslims werd verdreven. De beloofde Messias salam heeft dit incident uitgelegd. Hij verklaart, wanneer een persoon dit verheven stadium van liqa, van de ontmoeting met God bereikt, verricht hij soms handelingen die boven de menselijke macht lijken te gaan en de kleur van goddelijke kracht hebben. Er zijn vele andere wonderen die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam puur met zijn kracht verrichtte en die niet vergezeld gingen van een gebed. Bij vele gelegenheden vermenigvuldigde hij water zoveel door zijn vingers in een beker met water te dopen, dat het hele leger en hun kamelen en paarden ervan dronken, en toch werd de oorspronkelijke hoeveelheid van het water niet verminderd. Bij vele gelegenheden stillag hij de honger van duizenden door zijn hand op 3 of 4 broden te leggen. Bij sommige gelegenheden zegende hij een kleine hoeveelheid melk met zijn lippen en een groep mensen dronk ervan en werd verzadigd. Bij sommige gelegenheden maakte hij brak, namelijk bitter en zoutig water, zoet, door er zijn speeksel aan toe te voegen. Bij sommige gelegenheden genas hij ernstige gewonde mensen van hun verwondingen door zijn handen op hen te leggen. Bij sommige gelegenheden verving hij de oogballen van mensen die waren uitgevallen als gevolg van een verwonding opgelopen in de strijd en genas hen met de zegeningen van zijn hand. Op deze manier deed hij vele andere dingen door zijn persoonlijke kracht, waarachter goddelijke kracht werkte. De beloofde Messias salam noemde dit met betrekking tot de wonderen die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden verricht. Er zijn ook details met betrekking tot de Quraysh die een leger voorbereiden. Toen ze hoorden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op reis ging en ook de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die raad vroeg aan zijn metgezellen. Toen ze hoorden dat de moslims niet kwamen om te vechten, maar alleen om het huis van Allah te bezoeken, besloten de Quraysh om de moslims tegen te houden, Makkah binnen te gaan. Ieder van hen die in staat was om het zwaard te hanteren, stond klaar om de moslims tegen te houden, ook al waren ze zich bewust van het feit dat de moslims niet kwamen voor een gevecht. Samen met hun bondgenoten verzamelden ze een leger van 8000 man en sloegen hun kamp op in een vallei in Balda, dat ten westen van Makkah lag. Om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moslims tegen te houden, stuurden ze Khalid bin Walid met 200 ruiters naar een vallei, genaamd Qura al-Ghamim, die 8 mijl van Usfan lag. Hazrat Misfar bin Makhrama en Marwan bin Hakam vertellen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen een waterbron bereikten in Ashtad, dichtbij Usfan. De persoon die de opdracht had gekregen om inlichtingen te verzamelen door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, kwam naar hem toe en informeerde hem dat de Quraysh een enorm leger hadden voorbereid en hiervoor ook verschillende andere stammen hadden verzameld, die allemaal bereid waren om tegen hem te vechten en hem te weerhouden van het bezoeken van het huis van Allah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg raad aan zijn metgezellen over de vraag of hij moest vechten tegen allen die bereid waren om hem tegen te houden het huis van Allah te bezoeken, samen met hun families, en ook als de vijand hen zou benaderen, dan zouden zij, dat wil zeggen de moslims, hen een nederlaag toebrengen. Hierop zei Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u bent vertrokken met de intentie om naar het huis van Allah te gaan. U had geen intentie om iemand aan te vallen, noch om met hen te vechten. Laten we dus doorgaan naar het huis van Allah en we zullen vechten tegen iedereen die ons probeert tegen te houden. Met andere woorden, ze moeten doorgaan met hun reis. Hazrat Usaid bin Hudayr stemde in met het voorstel van Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu. Na Hazrat Abu Bakr kwam Hazrat Miqdaad naar voren en legde voor: bij Allah, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij zullen niet zeggen wat de Bani Israël tegen profeet Mozes alayhi salam zeiden, dat gaat gij en uw Heer en vecht, en hier zitten wij. O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ga verder en u en uw Heer zullen vechten en wij zullen ook mee vechten. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft dit voorval ook op zijn eigen manier verteld. Hij verklaart: toen ze dit hoorden, kwamen de Makkanen met het leger en vroegen de moslims: wie heeft jullie toestemming gegeven om hier te komen? Zij antwoordden: we zijn niet gekomen om te strijden. We zijn slechts gekomen om de Umrah te verrichten. Deze plaats wordt zowel door jullie als door ons als een bron van zegeningen beschouwd. We zijn gekomen om het te bezoeken en niet om te vechten.
De ongelovigen verwierpen dit en zeiden: wij beschouwen jullie als onze tegenstanders, en als jullie Mekka zouden binnengaan en de tawaaf zouden verrichten, dan zou dat voor ons een vernedering zijn tegenover alle Arabieren, want zij zouden zeggen: jullie tegenstanders verrichten de tawaaf in jullie eigen huis. Wij kunnen iedereen in het hele Arabische land toestaan, maar jullie niet. Zoals eerder vermeld is Khalid bin Walid samen met 200 ruiters gestuurd om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen te houden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan hoorde, nam hij een andere weg om hen te vermijden en bereikte Hudaybiyah. Met betrekking tot de details hiervan heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven: na een reis van een paar dagen, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een plaats genaamd Usfan naderde, die op ongeveer 2 dagen reizen op weg naar Mekka ligt, deelde de boodschapper van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem mee dat de Quraysh woedend waren en vastbesloten om hem te stoppen, in die mate dat in de uitdrukking van hun woede en barbaarsheid ze cheetahhuiden hadden aangetrokken en volledig op oorlog uit waren om de moslims in alle opzichten te stoppen. Er werd ook vastgesteld dat de Quraysh een cavalerie-eenheid van een paar dappere ruiters hadden uitgezonden onder het bevel van Khalid bin Walid, die nog geen moslim was geworden, en dat deze cavalerie de moslims had benaderd en dat Ikrima bin Abu Jahl er ook deel van uitmaakte. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit nieuws hoorde, droeg hij de metgezellen op om van de bekende route naar Mekka af te wijken en van rechts verder te gaan om conflicten te voorkomen. Dus de moslims begonnen vooruit te gaan vanaf een zeer moeilijke en lastige route in de buurt van de kust. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wilde niet tegen hen vechten, omdat hij niet op weg was gegaan met de bedoeling om te vechten, maar om de umrah te verrichten. Hoe dan ook. De profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam vertrok en bereikte zijn bestemming. Khalid bin Walid had nog lucht gekregen van het feit dat de moslims van koers waren veranderd, nog van hun vertrek. Zozeer zelfs dat toen hij eindelijk het leger zag naderen, hij zich naar de Quraysh haastte om hen te waarschuwen voor hun komst. Wat betreft de aankomst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de overleveringen vermelden op gezag van Hazrat Miswar bin Makhzama en Marwan dat in de dagen van het verdrag van Hudaybiyah de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zijn reis voortzette totdat hij de vallei bereikte. De kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging zitten, terwijl hij er nog op zat. Mensen riepen naar de kameel om te proberen hem te laten opstaan, maar hij bleef zitten. De metgezellen zeiden: misschien is Qaswa moe, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee, Qaswa is niet moe. Nog ligt het in haar aard om moe te worden en op deze manier te gaan zitten. De waarheid is dat hetzelfde opperwezen dat de olifant van Ashabul Fil verhinderde om naar Mekka te gaan, ook deze kameel heeft tegengehouden. Daarom zweer ik bij God dat ik alles zal accepteren wat de Quraysh van Mekka van mij vragen, om de haram te respecteren. Daarna riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar zijn kameel om op te staan, en door de kracht van God stond hij deze keer op. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedoelde dat wat voor eisen de Quraysh ook zouden stellen, behalve iets wat een goddelijk verbod zou schenden, hij het hun zou toestaan. In ieder geval, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelde zijn kameel om te lopen, en het stond op. Hij liep weg van de Mekkanen, totdat hij een put bereikte, met weinig water erin, aan de overkant van Hudaybiyah. Dit is gebaseerd op een overlevering in Bukhari. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu verklaart: hier stopte de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en weigerde verder te gaan. De metgezellen zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, uw kameel is moe. Waarom gaat u niet in plaats daarvan op een andere kameel zitten? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee, ze is niet moe. Het lijkt eerder de wil van Allah te zijn dat we hier blijven. En het is van hieruit dat ik elke methode zal gebruiken om de Mekkanen te verzoeken ons hajj te laten verrichten. Het maakt niet uit welke voorwaarden zij stellen. Ik zal ze accepteren. Tot nu toe stond het Mekkaanse leger op een behoorlijke afstand van Mekka, in afwachting van de moslims. Als de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam dat had gewild, had hij Mekka binnen kunnen trekken zonder enige weerstand.
Maar omdat hij al had besloten dat hij eerst zou proberen om de bewoners van Mekka te overtuigen, om de moslims toe te staan om de tawaf te verrichten, en dat hij alleen zijn toevlucht zou nemen tot vechten in het geval dat de Mekkanen zelf, door de moslims aan te vallen, hen geen andere keuze zouden laten. Dit is waarom hij, ondanks dat de ingang van Mekka voor hen open was, besloot om zijn kamp op te slaan bij Hudaybiyah. Bukhari vermeldt een overlevering over het stuwmeer met verminderd water, waar de moslims in de buurt kampeerden, dat mensen er al snel beetje bij beetje water uit begonnen te halen. Als gevolg hiervan duurde het niet lang voordat dit reservoir opdroogde, en de mensen begonnen hierover te klagen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Najia bin Ajam vertelt dat toen ter gelegenheid van Hudaybiyah de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam klachten ontving over het ernstige gebrek aan water, riep hij mij, haalde een pijl uit zijn pijlenkoker en gaf die aan mij. Vervolgens gaf hij opdracht om een emmer water uit dat reservoir naar hem toe te brengen. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam verrichtte de wassing en spoelde zijn mond, waarna hij het water weer in de emmer deed. Vervolgens droeg hij mij op om dit water in het drooggelopen reservoir te gieten en deze pijl erin te steken. De verteller zegt dat hij dat gedaan heeft. Dus ik zweer bij die entiteit die de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam met de waarheid gezonden heeft, dat ik met grote moeite uit die put kwam, omdat de resulterende stroom water mij volledig omsloot. Nadat ik het water had teruggegoten en de pijl in de put had gestoken, stond ik daar, totdat plotseling het water de put begon te vullen, en het borrelde zoals water borrelt in een kokende pot. Het water bleef stijgen, tot het de bovenkant van de put bereikte. Mensen dronken water van de randen, totdat iedereen zijn dorst gelest had. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft geschreven dat het regende. Hij schrijft, en dit wordt ook vermeld in andere geschiedenisboeken, het regende ook diezelfde nacht, of kort daarna. Bij gevolg, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aankwam voor het ochtendgebed, stond de vlakte vol water. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en zei, weten jullie wat jullie God over deze regen heeft gezegd? Zoals gebruikelijk antwoordden de metgezellen, God en zijn boodschapper weten het beste. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, God de Verhevene zegt, onder mijn dienaren zijn er die vanochtend zijn ontwaakt in een staat van geloof, terwijl anderen hebben geaarzeld in een staat van ongeloof. Wat hen betreft, die zeiden dat deze regen ons geschonken is door Gods genade en barmhartigheid. Zij zijn standvastig gebleven in de kern van het geloof. Maar wat hen betreft die zeiden dat deze regen tot ons gekomen is door zo'n en zo'n ster. Zij geloofden ongetwijfeld in de ster, maar zij geloofden niet in God. Met deze uitspraak, vol van de rijkdom van goddelijke eenheid, onderwees de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen dat God ongetwijfeld door het systeem van tussenmiddelen en oorzaken om het universum te besturen verschillende soorten middelen heeft ingesteld. En wat betreft de kwestie van regen enzovoort, ontkennen we het effect van hemellichamen niet. Echter, de ware eenheid is dat ondanks deze tussenmiddelen het zicht van de mens niet onachtzaam moet worden van dat altijd zo verborgen wezen, die de schepper is van al deze middelen en de oorzaak is van alle oorzaken in dit universum. Zonder wie deze materialistische middelen niet meer betekenis hadden dan een dood insect. Bij deze gelegenheid is er sprake van dat Amr bin Salim en Bisr bin Sufyan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een geschenk gaven. Er staat geschreven dat ter gelegenheid van het verdrag van Hudaybiyah Amr bin Salim en Bisr bin Sufyan, die deel uitmaakten van de Banu Khuza'a-stam, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geiten en kamelen schonken. Amr bin Salim schonk Hazrat Sa'ad bin Ubadah ook een kameel. Hazrat Sa'ad en Amr waren vrienden. Hazrat Sa'ad bin Ubadah ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en informeerde hem dat Amr hem een kameel had geschonken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, Amr heeft ons ook een kameel geschonken. Mogen Allah de rijkdom van Amr zegenen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf toen opdracht om de kamelen te slachten
en het vlees te verdelen onder de metgezellen. Hij gaf ook opdracht om de geiten te verdelen onder de metgezellen, en hij nam zichzelf op als deel van de verdeling. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde kamelenvlees naar Hazrat Salama en anderen. Hij gaf ook wat vlees van zijn geit aan Hazrat Salama en beval om doeken te geven aan degene die de geschenken bracht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beval om alle geschenken die aan hem gegeven waren te verzamelen en te verdelen onder de metgezellen. De verslagen hierover zullen doorgaan. Er zijn verdere details met betrekking tot hoe het verdrag van Hudaybiyah plaatsvond. Al deze details zullen in de toekomst worden vermeld, als God het wil. Op dit moment zal ik spreken over enkele overleden leden en ook hun begrafenisgebeden leiden na de vrijdaggebeden. De eerste vermelding gaat over Shahryar Rakin, zoon van Muhammad Abdullah Wahab Sahib uit Bangladesh. Over dit incident is geschreven dat er de afgelopen dagen grote onrust is ontstaan in Bangladesh, sinds de regering op 5 augustus werd afgezet. Toen de regering werd afgezet, brak er chaos uit in het hele land en de tegenstanders van de Ahmadiyya-gemeenschap grepen de gelegenheid ook aan om een aanval te openen op de gemeenschap in Ahmednagar. Ook hier hadden eerder aanvallen plaatsgevonden. De tegenstanders staken Ahmadi-huizen in brand en staken vervolgens de moskee in brand. Hierna gingen ze verder in de richting van Jamia en de locatie van de Jalsa. Hoewel ze Jamia niet binnen konden komen, naderden ze het Jalsa-terrein van achteren en omsingelden de vrijwilligers die belast waren met de beveiliging van het evenement. Tijdens deze aanval liep de beste Shahryar ernstige verwondingen aan zijn hoofd op. Na 3 maanden behandeling bezweek hij tragisch aan zijn verwondingen op 8 november en bereikte het martelaarschap op de jonge leeftijd van 16 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zo bereikte hij de rang van martelaar. De jonge Shahryar was ingeschreven in de Waqf-e-Nau-regeling. Hij wordt overleefd door zijn ouders, grootouders, een zus en 2 broers. Het Ahmadiyya-geloof werd in zijn familie geïntroduceerd door zijn overgrootvader, Hazrat Munshi Sirajul Islam Sahib, die trouw beloofde aan Allama Zillur Rahman Sahib, waardoor veel familieleden in de kudde van de Ahmadiyya-gemeenschap kwamen. De overledene was ook een actief lid van de gemeenschap. Hij diende als secretaris Maal in de Amila van Majlis Atfal al-Ahmadiyya Ahmednagar. Zijn moeder schrijft dat hij vanaf jonge leeftijd standvastig was in zijn gebeden en aanbidding en de grootste interesse toonde in het dienen van de gemeenschap. Hij werd zelfs boos als hem werd geadviseerd om zich eerst op zijn studie te richten voordat hij deelnam. Als er een ijtama of jalsa was in Ahmednagar, was hij de eerste die het huis verliet en de locatie bereikte. Als jongste zoon was hij volgens zijn moeder een grote hulp in het huishouden en bij het koken. Hij was erg sociaal en raakte snel bevriend met vreemden. Zijn moeder merkte ook op dat hij zich, net als zijn oudere broer, voorbereidde om toegelaten te worden tot Jamia. Zijn moeder schreef ook dat ze dromen zag die haar informeerden over het naderende martelaarschap van Shahryar voordat het plaatsvond. De qaid van Khudam al-Ahmadiyya in Ahmednagar, Najm Thaqib Sahib, verklaart dat vorig jaar in maart 2023, tijdens aanvallen die plaatsvonden in Jalsa, ingenieur Zahid Hassan Sahib was gemarteld. En ik had het begrafenisgebed voor hem geleid en hem in de preek genoemd. Hij zegt dat terwijl de Khudam dienst hadden, ze aan het ontbijten waren en naar de preek luisterden. Gedurende deze tijd merkte Shahryar op dat als hij die dag gemarteld zou worden, zijn vermelding ook in de preek zou worden gemaakt. Hij schrijft in detail dat toen de aanvallers op 5 augustus plotseling aanvielen, er dit keer een groot aantal mensen aanwezig was om Jamia te beschermen, terwijl er slechts ongeveer 15 vrijwilligers dienst hadden om Jalsa aan beide kanten van de weg te beveiligen.
Shahryar sloot zich bij hen aan en nam waakzaam deel aan de veiligheidsinspanningen, waarbij hij Qaid Sahib in alle zaken bijstond. Plotseling stormden de aanvallers binnen, braken door de poort en riepen leuzen en begonnen de mensen genadeloos met stokken te slaan, waarbij velen gewond raakten. Shahryar liep de ernstige verwondingen op, vooral aan zijn hoofd. Zijn onderlichaam was volledig verlamd geraakt, wat hij ter plekke uitte. Kort daarna arriveerde er een legervoertuig, en toen het leger arriveerde, vluchtten de aanvallers weg, de gewonde Ahmadis achterlatend. Qaid Sahib schrijft dat Shahryar altijd klaar stond voor plicht en dienst. Hij nam actief deel aan het schoonmaken van de moskee en andere waqar-e-amal-activiteiten en betrok ook anderen bij deze inspanningen. Hij vervulde de plicht om mensen te wekken voor de Fajr en Tahajjud-gebeden. Zahir Sahib, een student in Jamia Bangladesh, schrijft dat hij tijdens de begrafenis van Shahryar dienst had in het gebied. Hij vroeg een khadim uit Ahmadnagar, die vaak met hem speelde, naar speciale kwaliteiten die Shahryar onderscheidde. De khadim antwoordde door te verwijzen naar een tentoonstelling die in 2023 in de Jalsa werd gehouden over de gemartelde Zahid Hassan Sahib. Ze waren allemaal de tentoonstelling aan het bekijken toen Shahryar plotseling opmerkte: ik wou dat ik ook gemarteld kon zijn zoals broeder Zahid, zodat mijn foto hier zou staan en mijn vermelding in de preek. Ze waren erg verbaasd om dit van hem te horen. Allah de Almachtige heeft zijn wens vervuld. De tante van de overledene, Zinat Fawzia Sahiba, vertelt: hij was de jongste van zijn broers en hij luisterde naar iedereen en hielp iedereen bij hun werk. Op de dag van de aanval, toen hij het huis verliet, zei hij: ik moet de moskee beschermen. Als ik dat niet kan, dan zal ik de martelaar worden. De overledene martelaar stelde ook een voorbeeld van opoffering voor zijn ouderen. Mogen Allah de Almachtige zijn positie verheffen en zijn ouders en familie geduld en verdraagzaamheid schenken. De volgende vermelding, wiens begrafenis ik bij verstek bij afwezigheid zal leiden, is van een pionier, Arabisch lid, Abdullah Asad Ode Sahib van Kababir, die onlangs op 94-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij groeide op in een huishouden dat de grootste band van liefde en oprechtheid had met de missionarissen in Kababir. De oprechte inspanningen en gebeden van deze missionarissen en bovenal de gebeden van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu hebben ertoe geleid dat Kababir altijd onder de bescherming en veiligheid van Allah de Almachtige is gebleven. Vooral tijdens de Palestina-oorlog en in 1948, toen er grootschalige volksverhuizingen waren, heeft Allah de Almachtige Kababir veilig gehouden. Vanaf de tijd van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu, gedurende zijn hele leven, onderhield de overledene correspondentie met de Ahmadiyya-kalifen en had een diepe band van gehoorzaamheid en oprechtheid. Hij behoorde tot de eerste leden van de Wasiyat-regeling. In 1934 opende Maulana Abul Ata Jalandhari Sahib de Ahmadiyya-school, waar de overledene zijn basisonderwijs kreeg. Daarna in 1948 schreef hij zich in op een English Medium School, waar hij zijn matriculation afmaakte. Daarna behaalde hij cum laude zijn masterdiploma aan de Al-Quds Universiteit. Daarna werkte hij 20 jaar op het ministerie van Handel en Commercie. Daarna kreeg hij de kans om een prominente rol te spelen in de auditafdeling van de overheid. In 1995 ging hij daar met pensioen. Na zijn pensionering werd hij benoemd tot voorzitter van islamitische zaken in het ministerie van religieuze zaken. Sommige islamitische landen waren tegen hem, omdat hij een Ahmadi was. Hij hield vast aan zijn principes en aan Ahmadiyyat en verwijderde zichzelf uit de aanmerking.
In 1945 bezocht Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib radiyallahu ta'ala anhu Palestina als vertegenwoordiger van de Verenigde Naties. Tijdens deze tour bezocht hij ook het missiehuis en verbleef in het huis van wijlen Abu Saleh Muhammad Saleh Odeh Sahib, die Sharif Odeh's grootvader van vaderskant was. De overledene Abdullah Asad Sahib was toen 15 jaar oud. Hij kwam Chaudhry Sahib dagelijks bedienen en bracht hem ook de krant. De overledene bleef altijd dicht bij de missionarissen. Hij had de gelegenheid om de gemeenschap te dienen als algemeen secretaris, secretaris Talim en Terbiyat, externe zaken, voorzitter van de hulporganisatie van de ouderen, namelijk Ansarullah, en secretaris van het jubileum. Hij assisteerde wijlen missionaris Jalaluddin Qamar Sahib bij het grote project van de nieuwbouw van Madrasa Ahmadiyya in Kababir. Hij was een buitengewoon schrijver. Gedurende 70 jaar schreef hij tientallen artikelen voor het Al-Bushra-magazine. Hij vertaalde het Engelse commentaar van Surat al-Kahf in het Arabisch, dat werd gepubliceerd in de Jamaat in de tijd dat de missionaris Fazl Ilahi Bashir Sahib er was. Er werd propaganda verspreid in Arabische landen tegen de Jamaat, waarin werd gezegd dat Ahmadiyyat en Baha'is twee kanten van dezelfde medaille zijn. Ze groepeerden de Jamaat met de Baha'is. In reactie hierop schreef Abdullah Asad Sahib een boek in het Arabisch getiteld Al-Mu'amarat al-Kubra. Dat diende als een beslissend antwoord. Hij schreef ook een boek over de geschiedenis van de Jamaat in Kababir, getiteld Al-Kababir Baladi. Hij was oprecht met een scherp gevoel voor eer en hij was een ware dienaar van de Jamaat, die trots was op alles wat met de Jamaat en Ahmadiyya te maken had. Hij werd ook gevraagd om lid te worden van het parlement. Hij weigerde echter en zei dat er bepaalde principes in de politiek waren, terwijl zijn principes in Ahmadiyyat lagen. De zoon van de overledene, Khalid Abdullah Sahib, zegt: mijn vader hield zich bezig met jamaatwerk en soms als mijn moeder voorstelde om samen thee te gaan drinken of ergens heen te gaan, antwoordde hij: ik heb belangrijk jamaatwerk te doen en ik zal pas aan andere dingen denken als ik dat werk af heb. Zijn eerste prioriteit was jamaatwerk. Hij wordt overleefd door 3 zonen, 3 dochters en 14 kleinkinderen. Mogen Allah de Almachtige de overledene vergiffenis en genade schenken, zijn positie verheffen en zijn nageslacht in staat stellen en zijn voetsporen te treden. Zoals ik al zei, zal ik deze begrafenisgebeden in afwezigheid aanbieden na het vrijdaggebed. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله